nee, dacht ik. Kijk nog wel, joh. Ja, wel langs, hè? Een haas. Je gaat rennen. Want, die hou je niet bij. Nee. Gaat er een haas vandoor, hè? Nou, welkom bij die Lullemegraven. Barry, Dennis, dit keer. En ik heb het gevonden. Een musketkogeltje. Kleintje. Hartstikke leuk. Die nemen we mee naar huis. Musketje. Hey Dennis. Kom maar op, hè? Nee, in het gat nog. Zal misschien ook wel weer een schep maar even zijn. Op rotsteen, rotstok. Auw. Hotrok. Oh, wat doe je nou? Dat was een brandnetel. Oh, ja, dat brandt. Ja, dat is heel goed. Ja. Het zal wel weer. Als die ook maar ietsje kraakt, dan kun je het laten liggen. Ja, maar ja, soms hoor je toch wel een heel scherp stukje ertussen. Ja, tenminste als je geen ijzer wil vinden, hè. Ja, dit is wel echt ijzer, Dennis. Ja. Goed zo. Ja. Succes. In ieder geval weer wat calorieën verbrand. Hè? Ja, precies. Geef me Barry. Wat heb jij van moois, Barry? Ja, ik weet eigenlijk niet wat dit is. Oh, dat is een mooi niks. Jawel, het lijkt een beetje op een... Een draak. Ja. Een dragon. Ik had wel een net een muntje. Oh echt? Ja. Een muntje. Oh muntje. Ja, een leeuwencent. Ja. Mooi. Zo'n klot, klotje lood. Mooi man. Ja man. Zie je, een mooi veldje, hè? Heb je al wat? Ja, alleen die musketkogel, maar je niet. Nou, succes. Warm, hè? Ja, lekker. Yes! Ik heb zilver gevonden. Als het goed is een... Ik denk twee stuifstuk, weet ik niet zeker, hoor. Zeeland. Maar zilver. Oh. Beauty. Beauty. Zilver. Nice. Even oppoetsen. Misschien ligt er nog meer. We gaan het zien. Zou er nog meer liggen? Oh ja. Of er nog een hart op. Hè? Nee. Kijk. Ja, Dennis heeft gelijk. Een hot rock. En die heb je genoeg. Ja. Zo Dennis, wat heb je gevonden man? Nou, een musketbal. Ja, een hele dikke. Ik weet niet of dat is. Is het ja, het is metaal, hè? Ja, het is dik vet zwaar. Wat mooi man. Ja. Ja, dat is wel een toffe vondst, hé. Zeker. Zo. Nou, meenemen. Wat heb je gevonden, Barry? Een loodje, zegelloodje. Oh, leuk. Daar ik iets achterop. Oh ja. Maar dat kan ik niet lezen. Marneers of zoiets. Grappig. Loodje. Loodje. Barry zoekt met de CTX. En hij zegt dat hij een muntje heeft. Vaak heeft hij ook wel gelijk. Nou, waar ben je? Ik Coinmaster. Hij klonk mooier toen hij nog dicht zat. Hij klonk mooier toen hij nog dicht zat. Nou, dat klinkt alweer veelbelovend, Barry. Ja. Jongen. Kom op, jongens. Daar zit hij. Nee, joh. Oh, een dikke lood. Dit is een dikke lood, man. Ja, man. Zo, hé. Nou. Nice. Een dikke lood, wat een gekloot. No coin, led. Hè? Mooi, man.
Hey Barry. Ja. Wat heb je daar, jongen? Ja. Oh, dat is leuk. Zitten pinnetjes aan de achterkant, lijkt het. Ah. Een soort fibulaatje of zo. Bosch. Ja, dat zou ongetwijfeld een fibula zijn. Want het... Ja, dat zie je. Die vind ik zo vaak, die dingen. Precies, die vind jij altijd. Dat is een fibula. Ja, ik denk. Nee, leerbeslagje. Ja, dat is een leerbeslag. Ja. Ja. Ah, leuk man. Zeker leuk. Oh, mooi. Leerbeslag. Ja, mooi. Leuk hè? Leuk man, goed gevonden Barry. Ja. Yo. Veel te vies. Ja. Wat denk jij? Gewoon een duitje? Ja, denk ik. Nou ja. Denk jij meer? Ja, ja, ik weet niet. Heb je dan nog meer wat ik heb gevonden? Ja, maar daarom, dat komt wel Dennis. Ja, ja, ja. Zo, hey, helemaal kaal. Zou het... Ja, dat is zo'n duit. Kale duit. Penny. Heren van Plu. Ja, Heren van Plu. Ja, je hebt nog geen van doen. Nou, ik mag er ook wezen. Ik heb ook een muntje gevonden. Lekker hoor. Kijk. Duit. Denk ik. Zal nog wat op. Ja, thuis even schoonmaken. Leuk. Nou, hier is het ene gaatje. En daarnaast vind ik weer wat moois. Ja, ik weet niet wat het is geweest. Het is in ieder geval, het heeft opgehangen gezeten. Het is niet heel oud. Maar desalniettemin. Ja, leuk. Leuk dingetje. Ja. Nou, echt een superleuk lood gevonden. 506. Achterop staat wel een soort leuke stempelachtig iets. Nou, dat vind ik wel, wel boeiend. Ik weet niet wat het is. Maar ja, mooi. Geen idee wat het is. 100 staat erin gekrast, lijkt wel. Wat heb je daar, Barry? Ik dacht eerst, ik heb een munt. Dat is mooi. Maar het is een knoop. Ja, dat is wel een mooie knoop. Kijk, een dikke man. Staat het op ook, hè? Ja, ja, het staat inderdaad het op. Heel voorzichtig schoonmaken. Ja. Dus niet met staalborstel. Nee. Okay. Voorzichtig afspoelen met water. Ik stop altijd munt in mijn mond. Dat is echt super goor natuurlijk. Maar ik heb een muntje. 1 cent. Ja, ah, leuk. Cent. Ik vind alles leuk. Eigenlijk. Trouwens, Barry heeft een zilvermuntje, lijkt ja. Wel. Dit is fucking zilver. Echt? Ja, ja. Heel voorzichtig, hij is heel dun. Hij is heel dun, ja. Zilver! Lekker! Oh, man, gefeliciteerd. Zo crunchy, hè? Dit was zoeken, jongens. Zoeken. Ja, dat is het hele gebeuren, hè? Ik vind die. Is het wel zilver? Tuurlijk. We zijn lekker aan het reizen hierachter, hè? Ah, Dennis, de eerste muntje van vanavond. Oeh, mooie zon, hè? Kijk eens. Ja. Ah. Kijk eens even, zeg. Dat is een mooie, Dennis. Ja. Is dat nooit op de andere kant? Ja, nou, niet zo heel veel meer. Hij is lekker dik. Kleur. Nou, dit. Lekker dik, is die. Ja. Oké, okay, nice. Nou, hier. Een beetje afwasmiddel. Precies. Zo, wat heb jij voor moois, Barry? Ja. Wauw. Kijk eens even. Een stuk van de kledinghaakje, denk ik. Zoiets, ja. Grappig, leuk. Ja, hè? Ja man. Dat is goed veldje. Ja, ja, zeker. Zie ligt de rest er nog wel in. Nou, even zoeken. Ja. Jo, Michel, kijk wat ik nou
aan gevonden heb. Zo, dat is een gekke gesp, hè? Ja, dat is een gekke gesp, hè? Zo, hé, kijk nou. Je ziet ze niet vaak zo, een heel kleine naaltje zo. Ja, joh. Een hele grote ovale. Het is wel echt gesmeed, hè? Gesmeed. Ja, die is denk ik uit de ijzertijd, denk ik. Zou zo maar kunnen, ja. Ja, volgens mij is het brons. Oh, maar het is wel een brons. Ja, hè? Ja. Nou, mooi, hè? Wat denk jij daar? Ja, die... Dat weet ik niet, hè? Een tiara. Oh, dat is wel een mooi ding. Het lag heel diep. Ja, ik zie het. Ja, ja, ja. Misschien hoort het wel bij mijn dingetje wat ik gevonden heb. Nee, dat niet. Maar het is lood, hè? Dat weet ik niet. Het lood. Ja. Je moet je buik zo heel makkelijk, hè? Ja, lood. Ja, zo oud hoor, denk ik. Ja, oud lood. Ja. Wat heb je gevonden, Dennis? Oh ja, een mooi zeteltje. Oh ja. 63? Ja, of is het GJ? Oh, dat zou kunnen. Ah, mooi. Cornelis Johan.